U kijkt naar het weekendweerbericht ten behoeve van de zeilsport voor het weekend van 28 en 29 juni. We kijken eerst naar de satellietfoto van vrijdag en daarop zien we veel bewolking in onze omgeving. Die bewolking hoort bij een lage drukgebied met de kern juist ten zuiden van Ierland. Het is een stevig laag drukgebied, wat ons het komend weekend steeds parter zal spelen. Niet alleen met bewolking en met buien, maar ook van tijd tot tijd met flink wat wind. Je zou het aan de Isobaren misschien niet helemaal zeggen, maar er staat echt een heleboel wind, zeker in de loop van zaterdagochtend. Dan begint de wind bij zee aan te trekken tot krachtig windkracht 6 en langs het Waddengebied misschien eventjes windkracht 7. Zondag draait de wind naar het noordwesten. Het zeilweer ziet er zaterdag prima uit. Zeker op de Noordzee is ruim voldoende wind en valt het met de buien wel mee. Het oostelijk Waddengebied heeft duidelijk meer neerslag. Vandaar daar wat minder zeilweer. Het weer in detail. We beginnen in het zuiden van het land met op veel plaatsen zonneschijn, maar ook stapelwolken en vooral landinwaarts buien rond de meren in Limburg. En ook het westelijk plassengebied heeft daar nog mee te maken. Minder buien op de zuidelijke Noordzee met 25 knopen wind, een dikke windkracht 6. Ook een windkracht 6, misschien zelfs een klein zeventje aan de noordkant van de Waddeneilanden. Windrichting is west tot zuidwest. Het weerbeeld blijft hetzelfde met geregeld buien, maar ook ruimte voor de zon in een graad of 19. Zondag is het 18 graden met ook geregeld buienweer, met name in het noordoosten van het land. Naar het westen toe is het vaker droog. Het waddengebied, de westelijke wadden, zelfs misschien helemaal droog weer met zonnige momenten. Er staat wel wat minder wind, een windkracht 5, kleine 6 misschien. En dat geldt ook voor de zuidelijke Noordzee. Het zuiden van Nederland heeft te maken met meer buien, zwaarder, met onweerskansen erbij. En dat maakt het zeilweer voor bijvoorbeeld het plassengebied in Limburg toch duidelijk wat minder aangenaam. Beste zeilweer zondag, westkant van de Waddeneilanden. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl